Provista Curaçao bij de laatste 10 genomineerden zit. En dan hebben we het over de appeltjes van Oranje. Die zijn vanochtend bekendgemaakt. In totaal hadden meer dan 300 organisaties uit het Koninkrijk zich aangemeld. Daar werden toen 50 kanshebbers uitgekozen. En na een zware ronde waarbij de verschillende organisaties zichzelf moesten pitchen, zijn er nu 10 sociaal-maatschappelijke organisaties in Nederland en het Caribisch gebied op een lijst gezet. En van Curaçao is dat Provista. En daarmee is er een grote kans dat de organisatie mee gaat. Ja, ze doen mee, maar misschien ook wel de prijs gaan winnen. Die prijs wordt uitgereikt op donderdag 9 oktober. Het is een populaire actie, want in totaal hebben al 77.000 mensen in het Koninkrijk hun stem uitgebracht om te kijken wie er mee kan doen en wie er uiteindelijk genomineerd wordt. En nog nooit deden zoveel mensen mee. Het is een belangrijke prijs en Provista Curaçao doet dus nog mee. En dat is de enige organisatie van Curaçao die nog